Is het niet logisch dat een boom beter groeit als hij bevrijd wordt van hinderlijke concurrentie van bomen rondom? Voor exemplaren die tot verschillende soorten behoren, is dat inderdaad juist. Die vechten met elkaar voor de plaatselijke hulpbronnen. Maar bij bomen van dezelfde soort is de situatie anders. Beuken bijvoorbeeld kunnen niet te dicht op elkaar staan. Integendeel, groepsknuffels zijn welkom en de stammen staan vaak minder dan een meter uit elkaar. De kronen blijven daardoor klein en gedrongen en zelfs veel bosbouwers zijn van mening dat dat de bomen geen goed doet. Daarom worden ze gescheiden door vermeend overtollige exemplaren om te kappen. Er is echter ontdekt dat een beukenbos, waarvan de bomen dicht op elkaar staan, productiever is. Een duidelijke jaarlijkse extra toename van de biomassa, vooral hout, is het bewijs voor de gezondheid van de groep bomen. Samen kunnen ze de voedingsstoffen en het water kennelijk optimaal onder elkaar verdelen, zodat elk exemplaar maximaal kan groeien. Een boom kan altijd maar zo goed zijn als het bos om hem heen. Van rechts naar links, van onder naar boven, diagonaal. Beige dat vervaagt in de achtergrond. Donkere schaduw vervlogen uit een ander tijdperk. Verscheidene tinten vliegen in het rond. Het paars dat binnencijpelt langs de wanden, plastiek, dood, vervallen. Het piepende zogenoemde antiek achter een mensverschijnsel met een vervaagde blik. Ogen diep in het gezicht gevallen, valse uitdrukkingen die valse verbeelding verdrukken. Groen geruit, omgeven door het alles opgeschrokkende beige dat langs de muren loopt. Meiklokjes tikken van 12 naar 1, het overgaan naar een nieuwe eeuw. Kleurig gespikkel rood, roos, paars, groen breekt. Streepjes gewijs geïntegreerd in het beeld. Schaduwen aan één kant, lijnen, vlakken, stippen. Doorbroken door de roze rondjes die naar beneden sijpelen. Beige breekt beige dicht bij de rand. Tanden bloot, lippen grauw, wangen bol. Een teken van afkeer ondergedompeld door de glimlach op een gezicht. Gedachten razen achter een gelaat. Innerlijke frustratie schuilgehouden in een doos omwikkeld met beige papier. Wachtend tot de blikken zich afkeren en omkeren. Gedachten springen, vliegen van links naar rechts, van boven naar onder, omgekeerd, diagonaal. Rust binnen de lijnen van een blik. Acceptatie streeft naar reformatie, herschikking door elkaar geschud. Koningskind. Het lelijke eendje. Het zwanenjong vecht. Tegen afstoting. Tegen eenzaamheid. Tegen de koude en de kilte. Het zet door. Het besluit de wijde wereld in te gaan. De eerste warme stralen van de lente roepen. Het volgt zijn eigen weg. Het doet er niet toe dat je in een eendennest geboren bent als je in een zwaan een eigen leger hebt. Het zwanenjong draagt zijn leed. De grote zwanen zwemmen rondom hun nieuw familielid heen en stelen hen met hun snavels. Laat er tussenruimte zijn in je te samen zijn. Laat de winden des hemels tussen je dansen. Hebt elkander lief, maar maakt van de liefde geen band. Laat zij veleer zijn een golvende zee tussen de kusten van je zielen. Zingt en danst tezamen en weest blijde, maar bent ieder alleen. Geef je harten, maar geef ze niet aan elkander in bewaring. De prinses ontdekt. Op een stormachtige avond wordt er op de deur geklopt. De oude koning doet open. In het donkere onweer staat een mooie dame. Het water loopt van haar kleren en haar blonde haar hangt nat langs haar gezicht. Ik ben een prinses, zegt de dame vastberaden. De oude koningin, die achter haar man in de gang staat, denkt: dat zullen we nog wel zien, maar ik ken een manier om erachter te komen. De koningin legt een gedroogde groene erbt op de bodem van het bed en laat er 20 matrassen en ook nog 20 veren bedden opleggen. Daar moet de dame 's nachts op slapen. Morgenochtend zullen we weten of die dame een prinses is. 'S morgens vraagt ze de dame of ze goed geslapen heeft. Verschrikkelijk slecht, zegt de dame. Ik heb op iets hard gelegen en ik ben helemaal bont en blauw. Zo teer van huid kan alleen een heuse prinses zijn. Op dat ogenblik komt de prins binnen. Hij kijkt de dame in de ogen en hij weet meteen dat er een echte prinses naast hem in koninklijke vertrekken staat. De familie stelt een actief principe voor. Het is nooit stationair, maar gaat van een lagere naar een hogere vorm, zoals de samenleving van een lagere naar een hogere staat evolueert. Systemen van bloedverwantschap daarentegen zijn passief. Ze leggen de voortgang van de familie vast met lange tussenperiodes en veranderen slechts radicaal wanneer de familie radicaal verandert. Woorden. Aard.
mannelijk. 1. Woonplaats. Woonstreek. Vaderland. Land. 2. Vaste grond. Land. 3. Loskade. Marktkade. Kademarkt. Markt. 4. Herkomst. Afkomst. Afstamming. Geslacht. 5. Soort. Slag. Geslacht. 6. Wijze van doen. Andersdieren. Bijvoeglijk naamwoord. 1. Van een andere aard of soort. Komt van de woorden ander en dier. 2. Glans, soort, aard. Bakeren. Zelfstandig werkwoord. Weldadig warmen. Liefderijk verzorgen. Koesteren.